Jan Rubbens, bekende anchorman van Schelde-Monde TV. Heel veel interviews gedaan, heel veel rondgereden. Ik denk dat je heel Zeeuws-Vlaanderen hebt geïnterviewd en iedereen kent. Maar je bent ook zoveel meer. Je bent ook ingenieur en je bent storyteller en je bent levensgenieter en je bent gids. Papa, en normaal, papa, opa en oma. niet te vergeten. Ja, family man. En het rare is dat je nu, meestal zit jij in mijn rol als interviewer en presentator. En deze keer zit jij aan de andere kant. Ja, En je zei laatst tegen mij, tot nu toe was mijn leven een 10 min. Op het ogenblik is het even 9 plus. ja, Misschien kan je even kort vertellen waarom we de rollen vandaag omgedraaid hebben. ja. En waarom jij nu in deze rol zit. Nou, en eerst dank Hein Stufkens, want zo heet je. Ja. Dat je me uitgenodigd hebt om hier in de studio te verschijnen. Want er is heel iets bijzonders aan de hand. Ik heb tot, zou ik maar zeggen, november 2021 heb ik een tempel van een lichaam gehad. Kon ik alle kanten op, vulkanen beklimmen, noem maar op. En op een gegeven moment begon ik af te vallen, begin december. En allerlei onderzoeken gehad. En nu heb ik, ik ben ongeneeslijk ziek. En ik heb kwaadaardig uitgezaaide prostaatkanker. En dat is net of dat er ergens een vulkaan gezeten heeft. Normaal heb je een waarde van 4 in je bloed. En ik heb 1800. Zo. En dat weet ik pas, want het is nu 17 januari. En sinds 10 januari weet ik dat pas. Dus alles is in een rolcoaster gekomen. Ja. Niet alleen de familie, maar ook mijn gasten. Want ik zou hier vanavond zitten met 4 illustere gasten. Ja. Die heb ik af moeten zeggen. Maar het stond hier allemaal klaar. Dus Joël van Duinkerk met heel de crew die zeggen, we gaan Hein vragen. Ik zei, dat is goed. En daarom nou hier zitten. Ik vind het ontzettend dapper dat je hier zit, Jan. Want je bent vanmorgen nog in het ziekenhuis geweest. Je bent in korte tijd 14 kilo afgevallen. Klopt. En je bent er toch maar, hè? Ja, maar zo zit ik helemaal in elkaar. Maar daar gaan we het zo over hebben, denk ik. Ja, de titel voor dit programmaatje, de werktitel is eigenlijk Passie voor het leven. Ja. Maar dat heb je wel, hè? Passie Ja. voor het leven, dat is wel echt jouw ding, hè? Ja, Ja. ja. Maar voor jou ook. Jazeker. Ja. Vandaar die klik. Ja. Hey, en eens even kijken, toen je 70 werd, 2 jaar geleden, toen heb je een wandeling gemaakt met heel veel vrienden en bekenden volgens mij, en ook met je familie, hè? Ja. En volgens mij kunnen we daar wel even iets van zien in beeld. Ja. Ja, kijk daar. Ja. Ja, er is een mooi muziekje bij. En dat is helemaal schitterend, hè. Ja. Dus toen ik 70 werd, heb ik mijn familie uitgenodigd. Maar vanwege, dus dat was voor corona. Ja. Toen hebben we een serre afgehuurd in Paal. En dat was echt heel mooi. En daar konden er 40 in, dus 40 mensen uitgenodigd. En daar reed een zonnetrein voor. Ja. Daar ben ik ook bij betrokken, zonnetrein Grenspark Groot-Safety. En toen zijn we naar de Safety gegaan. Ja. En toen heeft vrienden van mij, die ik al sinds dat mijn jongste dochter daar op de kindercrash gezeten heeft, die hebben toen een filmpje gemaakt. Zonder dat ik erom gevraagd heb. Maar die En dat is deden- dit filmpje. Dat is dit Ja. filmpje. Ja, want wat me wel opvalt aan dit filmpje, is hoe jij omringd bent, hè? Je hebt blijkbaar een heel sociaal mens, hè? Ja, Zo kijk, ken ik dit je is ook. dan mijn naaste familie. Ja, dat is... is, ja. mijn Wil je even vrouw en vertellen wie mijn, dat is je vrouw? Ja, met Maasvrouw? drie kinderen, Ja, Annelies 3 heet ze. schoonkinderen en 3 kleinkinderen. Ja. Maar deze is uit toen ik 70 werd, Ja, dus zeg ik maar zeggen 2,5 jaar geleden. ja. En de jongste telg, dat is Lisa, die staat er nog niet op. Oké. Ja. Maar we zien hier dus Mirjam, Ja. we zien Stefan en we zien Leonie. Dat zijn je 3 kinderen, ja? Ja, en dan de buitenkant, zou ik maar zeggen. Of tenminste, de Ja, koude de kant. koude hè, kant. de koude Ja, kant. ja, ja. Dat is dan Alexander, Ja. rechts zien we die. Ja. Dan Renneke, dat is die links blonde jonge dame. En dan rechts van mij Mats, dat is mijn schoonzoon dus, Ja. hè. En die is van Leonie.
Dat moet voor hun toch ook wel een beetje een shock zijn wat er nu ineens met je gebeurt, hè? Hoe reageren zij? Ja, maar die snappen er allemaal niks van, joh. Nee. Het is gewoon verbijsterend. Ja. Ja. Maar, en dat is nou de kunst van het leven, het schakelen. Iedereen die komt in de stand dat hij gaat helpen. Ja. Dus iedereen, toen ik die uitslag kreeg van 10 januari, die was er. Ja. Ja. Maar zo zit ik zelf ook in elkaar. Ja. En jij zou dat ook doen. Ja, zeker. Als iemand een beroep op je doet, dan ga je toch. Ja, zo is het. Ja. Jan, we zitten nou even al een stukje terug te kijken. Je hebt vast wel eens gehoord van Kierkegaard, de filosoof. Die heeft ooit gezegd, het leven moet voorwaarts worden geleefd, maar kan alleen achterwaarts worden begrepen. Ja. Toen leek het mij zo leuk om eens met jou een stukje achterwaarts te kijken, om te kijken over jouw leven, en jij zelf misschien ook, Ja. wat beter kan begrijpen. Dus laten we eens even teruggaan naar het begin. Ja, nou, het is zo dat ik ben er wel donker vanuit. Ik stam af van een Spaanse officier in 1645. Ja, dat zijn veel mensen hier in deze Ja, streek. natuurlijk. Ja. En die is met een weduwe uit Zandvliet getrouwd. Het Vocht Zandvliet. Okay. En die hebben een liefdesbaby gemaakt en daar stam ik vanaf. Ja, je gaat zo ver terug in de geschiedenis. Ja, ik dacht, laten we even teruggaan naar Hoeve. Ja. Daar kom je vandaan, dus, hè? Brabant. Dit is Etteleur. Oh. Dat is mijn vader en moeder van mijn moeder. De vader en moeder van jouw moeder. Dus dat zijn jouw opa en oma. Ja, van Hendricks. Van moederskant. Ja. Oké, in Etteleur. Ja. In Etteleur. En daar staat de tweede van links achter mijn opa, dat is mijn moeder. Oké. En Je lijkt een beetje op die opa, vind je niet? Ja, ik vind het ook. Ja. En links is dan tante. Ja. En dan in het midden een oom. En dan weer een tante. Ja. En rechts, dat is ook weer een tante. En die twee tantes links Ja. en achter mijn oma, Ja. die zijn naar de Noordoostpolder getrokken. Oh ja. In Ja. de Tweede Wereld. Ja. Want je moet stellen, dat zijn allemaal boeren geweest. Ja. Dit ook, is ook een boerenfamilie. Ja, behalve die rechtse Ja. jonge dame, Ja. die is tante Seur geworden in Merentia. En laat ze nou toch eens... Non geworden. Ja, bij de Franciscanessen. Ja. Het waren natuurlijk allemaal ontzettend katholieke mensen. Hè? Brabant, West-Brabant hebben we het over nu. En die hadden geen, want ik ben vanmorgen bij de oncoloog geweest. Ik zeg tegen die oncoloog, die hadden geen uroloog. Die hadden geen oncoloog. Nee. Die gingen gewoon ziek worden. En dood. En dan gingen ze naar de kerk, pastoor erbij, kaarsje opsteken. De 7 sacramenten bedienen, toch? De heilige olie zo. Ja, zeker. Zo werkte dat. Ja. Hey, en jouw moeder dus, die is op een gegeven moment naar Hoeve vertrokken? Ja, want in 1939 is dus mijn vader getrouwd. Dit zijn dan mijn familie van mijn moederskant, Ja. op latere leeftijd. Mijn oma was overleden. Dus ooms en tantes van jou allemaal? Ja, en dan de derde van rechts is dan die tante die Franciscanes geworden is. Tante Nonneke heette dat vroeger, of niet? Ja, of tante Seur. Tante Seur, ja. En die deed de tante Immerentia, want haar moeder heeft in de echte naam Immerentia. Oh, ja. Dus mijn oudste zus heet ook Immerentia. Oké, ja. Mijn oudste nicht, Tun, heet ook allemaal Immerentia. Ja. Zo heet het. Dus jij komt uit een bijzonder katholiek nest, begrijp ik. Ja. En heb je dat als kind ook meegekregen? Of? Ja, want kijk, hier heb je een boerderij. Ja. Dus dit is de boerderij in de Sint-Maartenspolder waar mijn... Was dat landbouw? Ja, voornamelijk landbouw, maar we hadden wel wat koeien en paarden en kippen en zo, weet je wel. Een beetje een gemengd bedrijf. Ja. Maar die polder die was gesitueerd in West-Brabant in Hoeve, maar 5 kilometer van Oudenbosch. Ja. Nou, katholieker kun je het niet hebben. Bolwerk trouwens, Hoeve ook, dat was een groot seminarie toch? Ja, van Bovendonk. Ja. Dit komt dan uit een fotoboek van een zus van mij toen mijn ouders diamant waren, 60 jaar getrouwd. Ja. Mijn zus Jeannette. En die heeft die foto aangeleverd voor dit... Hey, even terug naar jouw katholieke verleden. Jij was ook een misdienaartje en zo. En, nou, 1 dag. 1 dag. Zal ik eerlijk Toen vertellen had je hoe het dat gezien. komt? Vertel. Ja. Nou, mijn broer die was al 6 jaar misdienaar. Ja. En die werd acolyt. Ja. Dus Jantje moest ook misdienaar worden. Ja. Maar Jantje had er niet zoveel zin in. Maar die kan niet iemand die boven hem staat eigenlijk verdragen. Toen al niet. Oh. Dus we waren aan het oefenen met 12 misdienaars van 6 jaar. Dan zei de emeritus pastoor van Oudenbosch, van de basiliek. Kan iemand mijn kasuifel dicht doen, goed doen? Dus ik ging naar voren.
En net als bij mij, dat kraakt allemaal toen hij dus... En toen zei ik iets, als klein jongetje, ik zal het niet zeggen, maar het begint met een W Ja. en het eindigt op tje. En ik mocht niet met Missy naar een reisje mee en zo. En zo werkte dat. Ja, Dus allemaal zussen, Jan die mag niet met Missy naar een reisje mee en dit en dat. Maar ik ja. zat er niet mee. Een kans gemist, jongen. Je zat in het hart van het katholicisme, naar de nagebouwde Sint-Pieter in Oudenbosch. Ik ging iedere dag naar de kerk met fietsje toen ik op de lagere school zat. Oh ja, ja. Ja, dus dan tijdens de school. Het was ook in Oudenbosch. Ah ja, Ja. in de basiliek, hè? Ja. En die waren ze constant aan het verbouwen. Oh. Dus ik heb er altijd daar tussen die stellingen gezeten. Ja. Maar dat gaf je dan een half uur rust. En dan maakte ik al plannen voor de rest van de dag. De komende week, de komende maand en de komende jaar. En dat heb ik nou nog. Dus je hebt je tijd in die kerk goed gebruikt eigenlijk. Ja. Ja. Want eigenlijk, heel veel jeugd die komt niet meer tot bezinning. Nee, dat is waar. Dat is waar. Ik heb ook geen gsm, hè. Ja. Van, je moet reflecteren. Je moet, Dat is mooi, dat herken ik wel. Als kind, ik kwam ook uit het katholieke milieu. Ik zat graag in die kapel of in die kerk vroeger. Inderdaad om een beetje tot mezelf te komen en een beetje rust te vinden. Ja. Ja. Oh, mooi. En eigenlijk overal waar ik kom, over heel de wereld, dan ga ik altijd naar de kerk, naar de moskee of naar de synagoge. Ja, ja, mooi. Ja, we hebben eerst hier de familie van... Oh, we hebben nog familie. Ja, dat is van mijn opa. Oké, je Dus vaderskant. Ja, mijn vaderskant. Dus dan, die was dijkgraaf, die zat in allerlei besturen. Die was gemeenteraadslid, die heeft nooit gewerkt. Omdat hij een grote boerderij had. En die heeft die boerderij die we net zagen in 1910 gekocht in de Sint-Maartenspolder. Ja. Voor 5000 gulden. Ja. En wat ik heb toen mijn ouders 50 jaar getrouwd waren, heb ik daar een boek over geschreven. En daarom weet ik het allemaal zo goed. Ja. Maar mijn vader, die zit dus rechts, ligt hij daar zo. Oké, daar vooraan. Ja. Ja. Maar wij deden dus ook om de 5 jaar met de familie Hendricks van mijn moeder, van de familie Rubens, reunieën. En vandaar dat dat boek is. Ja. Uit 2000. Deze man heeft dus 11 kinderen gekregen, hè? Nee, Samen deze met had er 10. 10. Oh. En mijn vader 11. Ja, jeetje. Ja. Jullie waren met 11 thuis. Ja. Ja. En jij was de hoeveelste? De zevende. Ja. Zussen, broers? 9 zussen en 1 broer. 9 zussen, Ja. jeetje. 9 zussen, Jan. Ja, kijk, hier zijn ze. Ah, kijk, daar heb je ze. Ja. Hier het volledige elftal. En wat een prachtige goudblommetjes. Want wij woonden aan de Goudbloemse dijk 11. Oh, vandaar, die goudensbloemetjes. Ja, en toen Oké. mijn ouders 25 jaar getrouwd waren, Ja. dus in 1954 of zoiets, zat ik hier met een vrijgezellenstrikje tussen al mijn zussen. Ja, want jij bent daar rechts vooraan, hè? Ja, rechts vooraan. Ja. Maar als we dan een familiereunie hadden, Ja. dan zong ik altijd een liedje. Ja. En dat ging zo. Ken je Toon Egmans, die liedjes? Zeker. Dat ging zo. 9 mooie meiden bij een boerenschuur, geeft 9 zieltjes voor het varenvuur. 2 brave borsten en een oempapa. En 11 maal met beschuitjes na. Ja. Maar ik zou je vertellen, Hein, 9 zussen. Mijn vader en moeder wilden ze allemaal als maagd naar het altaar. Ja. Dat is niet gelukt hoor. Nee, dat geloof ik. Maar in de 60 jaren, weet je nog. Ja. En dan zong ik dat liedje, hè. Ja. En de hoenpapa was mijn Ja, pa ja. natuurlijk. En 2 brave borsten waren mijn vader en ik, mijn broer en ik. En 11 maal met beschuitjes na, want het was altijd feest, hè. Maar zou je kunnen zeggen dat daar een beetje Jan de entertainer geboren is? Ja, want mijn broer die was altijd penningmeester. Ja. Die was echt zo een beetje, ja, net als mijn vrouw, een beetje op de achtergrond. Want die moet je hebben, hè. Ja. Kun je niet alleen, hè. Nee. En dan was hij penningmeester en zei, doe jij maar ceremoniemeester. Ja. En dan ging ik op tafel staan. En dan zei ik, allemaal stil. Want, een zusje van mij die wil een voordrachtje doen. Ja. En ik doe dat nog eens. Jij leidde de show, zal ik maar zeggen. Ja, Ja. maar zodanig dat iedereen aan bod kwam. Ja. Ik vind dit moet ook niet over mij gaan. Het gaat wel over mij, maar Ja. het is zo, je moet een andere podium geven natuurlijk. Ja. Ja. Ja, dat is wel een hele sterke kant van jou, hè? Dat heb je natuurlijk hier ook altijd gedaan bij Scheldemond. Anderen een podium geven. Ja. En je kunt alleen maar Ja.
als je met de regisseur, het bestuur, Ja. alle crewleden. Ja. En daarom ben ik zo blij dat ik hier nou Mooi. even Ja. het podium Ja. krijg. Ja. Mensen in het licht zetten, hè? Ja, maar deze keer sta je zelf even in het licht, Jan. Ja. Daar is alle reden voor. Ja. We gaan even verder terug naar je geschiedenis. Dus Hierna, er is nog een foto van 25 jaar getrouwd, ja. want hierna ging je studeren, hè? Ja, Toen je van de middelbare school afkwam. ja, Ging je naar de grote stad, ja, Eindhoven. Eindhoven. Ja. Nou, het is zo dat ik op de middelbare school kon ik goed leren. Dus ik ben 3 jaar cum laude gegaan en de 4e jaar ben ik blijven zitten met 13 onvoldoendes. En hoe kwam dat? Had je een Poeg- meisje poeg. ontdekt? Oh, een poeg. Nee joh, ik kon helemaal met die meiden niet meer opschieten. Oh, Want dat was natuurlijk vroeger mijn zusjes, dat deden van alles. Hè? Maar er gebeurde van alles in die tempel. Ik snapte er allemaal niks van. ja. Er waren zulke, nou echt, ik kon een jaar hebben, ik heb niks gedaan. Dus je zat vooral op die poeg. Ja, Ja. en dan reed ik bijvoorbeeld, dat moet ik toch even vertellen, naar, met mijn vriendjes naar Katzand. En dan zag ik die paal over staan. Dat was een hè. heel eind met een poeg trouwens. Ja, maar dan hadden we hier een camping. Oké, ja. En dan zag ik die paal over staan. Ja. En een aantal jaar, maar dat komt straks. Een aantal jaren later mocht ik de eerste aflevering weer maken van In mijn eentje op pad. Toen zag ik die paal over weer staan. Ja. Geweldig, dat is echt jeugdsentiment. Ja. Maar dan reden we met brommers over het strand naar Knokken. Zo. Dan kwamen leuke meisjes tegen, die braken we naar de camping. En dan waren, 's morgens als het licht werd, kwamen we thuis. Hè. Zo werkt het. Hè. Ja. Maar goed, toen ben ik naar Eindhoven gegaan. Ja. En dan heb je een heel exact vak gestudeerd, hè? En weet je hoe dat komt? Nee, want je bent chemisch en natuurkundig ingenieur. Ja. Dat vind ik nogal wat. Nou, dat komt als je puber bent, je weet niet waar je het zoeken moet. Nee. Maar als jij exacte vakken hebt, dat klopt altijd. Oh ja, dat was, ja. De wet van Archimedes, die geldt overal. Ja. Waar je komt. 1 + 1 is 2 en dat blijft zo. Ja. Dus dat geeft eigenlijk een rust in een ongedurig lichaam dat je zegt van, dat is mij nou vast. Dus je bent een beetje gevlucht in de exacte wetenschap eigenlijk. Nou ja, dat kwam zo, hè. Gevlucht voor je gevoelens en voor Ja, dat was echt grote exact. levensvragen, ja. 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 En daar kom je op een gegeven moment tot rust. En dan deze foto. Want ik was toen eigenlijk al heel milieubewust. Ja. En dat was een nieuw vak, afvalwaterreiniging. Oh ja. Want die fabrieken loosden en noem Ja. maar op. Ja. In België begonnen ze afvalwaterinstallaties te bouwen die ze niet aangesloten hebben. Ja, ja, toen. ja, vreselijk. Nee? Ja. Ja, vreselijk. Dus dit is professor Rietema. Ja. En, En ja, die rechtse ben jij, hè? ja, die linkse is de professor. Ja, ja, ja. Mooi snor had je. Ja, maar ik heb toen bijna altijd een snor gehad, want toen ik was hier 24, maar 22 jaar ben ik met zo'n snor naar Israël gegaan. Oké. Stage gelopen. Ja, daar wil ik het zo graag even over hebben. Maar hier studeer je dus af in Eindhoven. Ja, Ja. en dan moest er namens 13 afstudeerders een praatje gehouden worden. En dat moest jij natuurlijk weer doen. Ja. Ja. Niet dat ik erom gevraagd heb, maar zo werkt het. Ja. De 13 afstudeerders, vergelijkbaar met 10 broers en zussen, hè? Nou kijk, Ja. ja, dan, als je Ja. geen cameravrees hebt, Hein, Ja. of je durft Ja. voor het publiek te staan, en dan probeer ik iedereen op jonge leeftijd al, kom nou, ga voor die camera staan en Ja. het wordt niet uitgezonden. Ja. Zo, Hey, maar even wat je net zei, zullen we daar even op terugkomen? Je zei dat je stage liep in Israël, hè? Ja, dat was de International Exchange, Toen was je 22 of zo? ja, in 1972. Ja. En toen mochten wij met 11 Nederlandse studenten naar Israël. En dan mochten 11 Joodse studenten uit Israël naar Nederland. Ja. Maar ik had dus 10 medestudenten. En die zagen eruit, net als jij, maar ik zag eruit als Palestijn. Dus ik Omdat werd je een daar, beetje donker uiterlijk hebt. ja, bedoel niet je? snor, hè. Ja. Ze dachten dat ik een Die Palestijn Spaanse was. roots van je. Dus ik ben met een Uzi uit dat vliegtuig gehaald. Want ze geloofden niet dat ik een Nederlander was. Zij dachten dat jij een Palestijn was. Ja. Dus ik weet wat op uiterlijk discrimineren is. Ja. En heel bijzonder, Hein, ik ben een danser, hè. Ja. Toen al, hè, want ik had geen geld om bier te kopen. Dan ging ik dansen met mijn vriendinnen vroeger. En dan kwam ik bij Technische Universiteit. Ik ging 3 keer dansen met een leuk meisje. Hè? In Israël bedoel je? Ja, in Israël, Ja. in Haifa. Hè? Ja? Weet je wat ze zei?
Nou, Are you Jewish? Ben je Ja. Joods? Ik zei nee, want ze wist dat ik Rubens heet. En Rubens klinkt toch wel een beetje Joods. En ik heb ze nooit meer gezien. zo. En toen dacht ik, hoe kan nou een godsdienst, instituut of een universiteit bepalen dat je niet met je meisje mag dansen omdat je niet Joods bent? Ja. Dus daar heb je iets geleerd over discriminatie. Ja, maar ook van waar zijn mensen mee bezig? Ja, Waar zijn mensen mee bezig? ja ook wat godsdienst dan een splijtswam kan zijn, hè? Ah joh, En ideologie. Ja, ja, maar je ziet heel die historie, hè? Ja. Je kunt de mensen laten marcheren door Ja. godsdienst. Ze hebben ook hele goede dingen gedaan, hè? ja, ja. Dat instituut, hè? Wat denkt u, hoor? Ja. Ja, je zei tegen mij dat ze je daar ook Arafat noemde, hè? Yasser Arafat, ja. Dat is toch ook wat? In die tijd, dat was in de ogen zeker van Israël toen de grootste terrorist die er was, hè? Arafat. Ja. Dus ze waren doodsbang van je. Nou ja, ik probeer ze op de gemak te stellen, maar iedereen was bang, behalve ik toen. Ja, Want dan ging je naar de Klaagmuur. Voordat die aanslag in München was. oh, dat was ook in die tijd, hè? Ja, 1972, joh. Dat weet niet iedereen. Olympische Spelen 72, Ja, München. toen zijn er 11 Joden vermoord. Ja, Joodse sporters, hè? Ja, Olympische spelers, hè. Ja. Door een Palestijnse terroristen. Ja. Ja, En toen, voor die aanslag, waren de militairen, maar toen stonden ze op de Klaagmuur. Ja, de Dome of the Rock. ja. En je had de Klaagmuur. Dus hier liepen de Joden. Verschrikkelijk. Joh. Het lijkt mij voor een jongen van 22 jaar toch wel een levensbepalende ervaring, zoiets. Ja, dus ik laat me nooit meer gek maken daarna. Ik heb al zoveel gezien toen ik 22 was. En eigenlijk vind ik dat iedereen andere culturen moet zien voordat je nou eens zegt van, wat ga ik kiezen? Ja, ja. Nou, daar komen we zo op terug, want jij hebt nog je best gedaan qua andere culturen. Hè? Ja. De wereldreiziger. Ja. Daar gaan we het nog over hebben. Ja. Kijk maar hier lekker pintje, hè? Jan Rubens, de levensgenieter, hè? Ja. De Bourgondier. Toch? Ja, Passie voor het leven. ja. Nou, we kunnen wel een bruggetje maken naar de levensgenieter en de storyteller. En de man die overal goede sier maakte als gids en als stadsomroeper. Je hebt heel veel. Je bent echt toneelspeler, hè? Toch? Ja, want toen mijn ouders dus op de boerderij, als ik mijn zussen begon te plagen, dan zei ze, pak de verkleedkist maar. Kijk. En toen hebben ze toen ze 60 werden, 1973, hebben ze de boerderij verkocht. Ja. En weet je wat mijn moeder ging doen? Nou, Toneelspelen. En mijn vader werd toneelmeester. Hein, volle zalen. je hebt het van geen vreemde dus. Nee hoor, dat is met een paplepel ingegoten. Hè? Ja. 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 Ja, want we hebben allerlei plaatjes dat jij verkleed rondloopt. We kunnen ze lang niet allemaal laten zien. Ja. Oh, wat is dit? Even kijken. Oh, dit. Oh ja, ja, dat hebben we nog even overgeslagen natuurlijk. Na je stage in Israël Nee, ik ben toen... ben je gaan werken. ja, Bij Douw. dus eerst militaire dienst, Ja, na mijn studie. ja, En toen in Botlek Douw begonnen. oké. En zo ben je ook in Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen? Ja, want die fabriek in Botlek ging dicht. En toen zijn we in Zeeuws-Vlaanderen gaan wonen. Ja. Vlak bij de pont. Ja, Kruiningen-Perkpont. Want ik Oh, daar kon ben je met mijn begonnen. fietsje Ja. naar Oudenbos Ja. en naar heel de familie. ja, Ja. oké, ja. Ja. En dit? Nou, het is zo dat ik in 2004 ging ik onverwachts met pensioen. Ja, Vanwege een... vrijwillig? Nee, niet echt vrijwillig. En toen ben ik gids geworden in Saaftingen. Oh, Dus in 2004 2 jaar opleiding in Saaftingen. Toen 2 jaar in heel Zeeuw-Vlaanderen, bij het gidsenteam Zeeuw-Vlaanderen. dus je bent echt een professionele gids. Ah ja, ik heb ook wel certificaten van. Hè? Zo, ja, En ook in Brugge, Gent, Antwerpen, West-Brabant kende ik al. ja, En in Vlaanderen. ja, Hè? En dan gingen we dus allerlei ja. excursies doen eigenlijk. Hè? Ja. Hey, kunnen we het nog even over hebben wat er in 2004 gebeurde, waardoor je ineens met pensioen ging? Nou, het was zo, ik was de duurste en de oudste van de ingenieursafdeling. Ja, Hè, vanwege mijn carrière en allerlei dingen Ja. natuurlijk. En toen heb ik het verzoek gehad om met pensioen te gaan. Er werd dan betaald uit een ander potje en dan trok ze dat van de belasting, iets accounting technisch. ja,
Dan zou ik les gaan geven op Hogeschool Zeeland, maar dat ging niet door. Vanwege de HBO-fraude. Oh, Als Chinezen laten komen op papier, maar die waren er nooit geweest. oké. Dus toen moesten ze die subsidie terugbetalen. Ik denk, hoe kan dat? Maar ja, goed. En toen ging ik naar een uitzendbureau. Ik vind dat wel een goed voorbeeld van hoe jij omgaat met een crisissituatie, vind je niet? Ik bedoel, dat je dus met feiten geconfronteerd wordt die je eigenlijk niet aangenaam vindt, maar waar je dan vervolgens toch weer iets van maakt en een nieuw perspectief ziet en weer aan de gang gaat, hè? Ja, En weet je wat ik toen gaan doen ben? In Nou? 2004, 1 september. Appels en peren plukken. ja, moet ook gebeuren. Oh, maar zo leuk, man. Zo leuk. En in 2004, Ja, tussen de huisvrouwen, die wilden allemaal met mij plukken, want ik in mijn tempel, die trok daar karken om die peren in te gooien. ja, En dan moesten dan weer in een grote kist. dat vind ik Maar ook collega's van Douw. ja, En dan begon ik te vertellen over Hulst. En dan zei ze van, waarom wil je geen gids in Hulst? ja, En Annelies, mijn vrouw, die zei dat ook. ja. En zo is dat gidsen geboren gewoon. Ik vind het prachtig. Iemand die ontslagen wordt als ingenieur en dan gewoon appels en peren gaat plukken en gewoon een nieuwe roeping volgt, die misschien wel dichter bij je hart lag. Hè? En dat is het hele leven. Dicht bij je hart blijven. Ja, En als je dan geld wilt verdienen, ja, en op een gegeven moment heb je heel veel geld verdiend, maar je hebt geen basis wat betreft familie ja, of andere dingen, en dan ben je zo dood hoor. ja, ja, Ik ken heel veel gevallen van ja, die alleen maar voor het geld werkten en dan, ja. Volgens mij hadden we ook nog een paar plaatjes van jou als gids. ja, allemaal opleidingen in gehad hè. Daar heb je echt de opleiding in gehad. Ja, en ook bijvoorbeeld bonpa van mijn schoonzoon is jarenlang gids in Brugge geweest. Dus dan gingen we op bezoek bij die bonpa en die vertelde in zijn enthousiasme, in zijn passie, alles over Brugge. Wat vond je zo leuk aan gids zijn? Nou, het is zo dat als je gids bent, dan kun je een groep ontvangen waarbij een groep een bepaalde binding heeft. Maar ik probeerde dan, zodra dat die groep rond bestond, te beginnen over waar ze vandaan kwamen. Ja. Hé, jullie hebben ook een basiliek. Jullie hebben ook een ding. En dan liet je hun eerst komen. Ja. Dan zei ik ook, behalve als je grootvader of grootmoeder wordt, dan mag je gsm al laten staan. Ja. En 5 minuten later ging het die natuurlijk. Hè. Wat is het geworden, weet je wel? Ja, dat vind ik nou weer typisch Jan dit, hè? Dat je dus niet begint met zo nodig meteen een verhaal te vertellen, maar dat je eerst contact maakt en kijkt wie het zijn, dat je de mensen ook aan het woord laat, dat je ze ook in het licht zet eigenlijk. Hè? Ja. Ja, het Ja. moet een vreugde geweest zijn om met jou als gids door die prachtige steden te lopen. Nou, en daarom is het ook Gids Jan voor nu en dan. Zo heet het, dat was jouw merk. Gids Jan voor nu ja, en dan. Ja, want het gaat niet alleen over nu. In Hulst. Nee, we gaan dan naar Antwerpen. En dan naar Brugge. En dan... Het was geen eenmalige ervaring als je jou als gids had. Dan kwam Ze je terug. zijn 99% is een keer teruggekomen. Ja, En dat is je beloning. Ja. Ja. En we zagen net ook, oh hier kijk, hier sta je dan. En je hebt het nog verkleed ook. Ja, want bij iedere stad heb ik een andere outfit. Oké, ja, Dus dit is bijvoorbeeld Gent. ja, En dan heb ik een Jan van Gent op mijn hoofd. ja. En dan... Hier hebben we Rubens. Hier was je in Antwerpen, denk ik, of niet? Nou, het is zo dat dit is een vriend van mij, van ons, Ja. van Annelies en mij. Daar hebben wij ook ingewoond toen ik geen geld had en zo. Ja, Dat is Rien Kesters uit Bergen op Zoom. En die is ook ingenieur geworden. En die is later naar de kunstacademie in Antwerpen gegaan. ah ja. En die werd 75, afgelopen jaar. En hij zou met een bus vanuit Bergen op Zoom, met mij als gids, naar Zeeuws-Vlaanderen, Afslag-Doel. Maar dat is niet doorgegaan vanwege corona. Nou ja. En toen hebben we een keer thuis, dit is dus mijn creatie als Peter Paul Rubens zijn vader. Die heet ook Jan, toch? Ja, die heette Jan. Ja. En dan maak ik een meesterwerk plaatje en een leerling van Rubens. Prachtig. Ja. Dus die kwast die ik in mijn handen heb, dan doop ik aan de achterkant in rood. Dan ga ik naar de mooiste dame toe. Dan zeg ik, u was zo vast al begonnen met schilderen. En als je zo begint te zijn, dan komt het allemaal goed, hè? Ben je toch een kleurrijke man, hè? Die naam Rubens die past wel bij jou. Ja. Ja, Hey, en toen ben je na je pensioen ook voor Scheldemond gaan werken. ja. Al in 2004 of later?
Nee, het was zo dat ik eerst ik heb dus mediatraining gehad bij Douw. Ja. Met het project van de Veiligheidsweek. Ja. Dus daar heb ik echt, ik weet niet hoe lang, hebben we daar mediatraining gehad. En in 2004 ging ik met pensioen. En Omroep Hulst werd 12 jaar geleden opgericht. Oké. En daar heb ik dus ook, Daar ben je begonnen. ja, en daar koos ik de mensen uit. Ja. Samen met een heel team. En als er iemand niet kon, dan ging ik daar zitten. Ja. Op het laatste moment. Ja. Samen met Henk Wenseler, die is af en toe ook werkzaam voor RTV Scheldemond. Maar dat is 6 jaar geleden gestopt. En toen ben ik naar Oostburg gereden. Ja. Kees Hoek, Ja. de voorzitter. En Joël Duinkerke. Ja. Ik heb een idee, in mijn eentje op pad. Ja. Begin maar. Laten we het daar eens over hebben, want dat is toch wel een van jouw trofeeën in je werk bij Scheldemond TV, hè? Ja. Dat programma In Mijn Eentje. Ja. En dan ging je met jouw De Chevaux, volgens mij hebben we hem hier staan. Oh ja, kun je Kijk, erbij? daar is die, daar is Ja. die. Ja. Met je oude De Chevauxtje. Ja. Hij had een andere kleur trouwens, die oude volgens mij. Nee, blauw. Was die ook blauw? Oh, Ja, oké. iets anders blauw denk ik. En dan reed je heel Zeeuws-Vlaanderen rond om mensen te bezoeken en te interviewen en projecten en interessante plekken. En dan de eerste keer ging ik met Reno Maanhout, dat is ook een cameraman. Ja. Ik mocht zelf kiezen welk onderwerp. Ja. En toen heb ik de paalhoofden gekozen. Oh, Dus ja. die paalhoofden van toen, Die kwamen weer terug. ja. En ja, die zee, dat heeft bij mij altijd getrokken. Ja. En ja, toen dacht ik, er moet toch ook iets komisch bij. Ja. En toen heb ik met mijn danslerares, Marion van Dorstelaar, Ja. want ik ben een danser. Wij samen op de muziek van Bluff hebben wij gedanst. Dat ben jij gewoon. Niet Ja, te die geloven. linkse dus, hè? Ja, dat begrijp ik. Niet te geloven. Die rechtse wel, dat stond je. Ja. Ja, Oh, wat heerlijk. ja. Ja. Kijk, en dan spring ik in de zee. Ja. En daar kom ik weer op van, die paalhoofden, die zijn bedoeld om de golven te breken. Ja. Maar iedereen, en hij ook, die zegt van mij, je bent de zee. Nou, dat is op dit moment wel een grote iets waar je aan vast kan houden, denk ik. Hè? Je bent geen golf, je bent de zee. Want die golven die breken allemaal, maar die hoeven niet bang te zijn. Want ze weten dat ze eigenlijk zee zijn. Ja. Het is mooi dat zoveel mensen je daar nu aan herinneren. Hè? Ja, dat komt In allemaal deze weer fase. samen dan, hè? Ja, Ja, in deze ja. fase, ja. Hey, en in je eentje rond, hè, door heel Zuid-Vlaanderen. Nou, daar kan je natuurlijk uren over vertellen, maar als je nou eens even teruggaat naar welke ontmoetingen hebben nou echt het meeste indruk op je gemaakt of hebben je geraakt, hè? Ja. Zou je daar een paar voorbeelden van kunnen noemen? Nou, de eerste die in me opkomt, en dat is niet omdat jij hier zit, maar dat is echt zo. Ik werd op het spoor gezet dat Hein Stufkes, die had een bezinningscentrum in Katzand. Ja, dat is nog steeds zo. Ja, Ja. en ik dacht, La Cordel, wat is dat? Dus ik heb op een gegeven moment gewoon aangebeld. En ik zeg, Hein, want ik wist dat je Hein heette. Wat is dat hier allemaal? Nou, en dat is eigenlijk, ze vragen wel eens, wat heeft dat het meeste indruk gemaakt? Met alle eentjes op pad, want je kunt vrolijke vlieren fluiten. Maar wat om gaat in het leven, dat is de basis. Ja. Dat is natuurlijk, Dat kijk leuk. hier. Dat leuk, dat wist ik niet hoor, anders had ik het niet durven vragen. Maar wat leuk dat je dit voorbeeld nou noemt. Ja, daar zijn we dan, hè? Ja. Daar ben je bij ons aan de deur. La Cordel, Ja. in Katzand. Ja. Ja. Het is mooi dat je er iets uithaalt waarvan je zegt, daar gaat het echt om in het leven. Ja. Ja, En weet je wat ik nou zo bijzonder vind? Ik ben technoloog ja, en eerste graadse leraar schei- en natuurkunde. ja, En nou zit ik hier met een filosoof ja. en een zelleraar. Hoe kan dat nou toch? Ja, ja. Bijzonder toch? Niet, het sluit elkaar niet helemaal uit. Er zijn tegenwoordig grote natuurkundigen die ontzettend spiritueel geïnteresseerd zijn. Nou, Over het wonder van de schepping is natuurlijk, kom je ook in de wetenschap tegen, hè? nou ik heb een heleboel collega's, ingenieurs, en die gingen mee pensioen en die gingen theologie studeren. Ja, verbaast me niks. Ja, Oh, dat weet jij. ja. Ja, trouwens, vroeger was dat dezelfde wetenschap. En Newton wist ook ontzettend veel van religie bijvoorbeeld. Dus de wetenschap en godsdienst is vroeger veel meer verbonden geweest altijd dan het nu is. Ja,
Maar er zijn opnieuw mensen, zo'n man als Fridtjof Capra of zo, grote natuurkundige, die echt boeken schrijven over het mysterie van de schepping en over spiritualiteit en over het wonder. En, ja, dus ik vind het niet zo gek, die combinatie. Nee. Ja, Nee, maar vroeger in de basiliek van Hulst moesten wij leren uit de catechismus. Waartoe zijn wij op aarde? ja, dat weet ik ook nog. Wij zijn op aarde om God te dienen en hier en het hiernamaals gelukkig te zijn. Daardoor, vergeet je. En daardoor hier en hiernamaals gelukkig Nou, te zijn. ik heb dat heel mijn leven al anders gezien. We zijn hier op aarde om dienstbaar te zijn aan een ander. Ja, En daardoor dat die andere mensen hier, en als ik er niet meer ben, gelukkig zijn. dat is mooi. Ja, ja, ja. Dus je hebt eigenlijk als een soort, zeg maar, basislevenshouding, hoe kan ik anderen gelukkig maken? Ja, er zijn 700 miljard mensen voor ons doodgegaan. Ja, Maar wij mogen hier zijn. ja, En ik ben helemaal niet bang voor de dood. Hè? Echt niet. nee, Want het belangrijkste is dat zaad waar je kweekt, waar je zaait, ja, daarmee gaan ze aan de slag. ja. En dan kunnen je kinderen zijn, dan kunnen die zijn, dan kunnen die zijn. Je hebt niet voor niks hier een graankorrel neergezet, hè? Ja, die kwam iemand brengen. Kwam iemand brengen zelfs, ja. Ja, aan de deur, die zegt van, ik heb gehoord dat je ongeneeslijk ziek bent. Ja. Mag ik dit aan jou overhandigen? Je weet uit je katholieke opvoeding, en ik ook, die mooie tekst, dat als de graankorrel niet sterft in de aarde, zal die geen vruchten voortbrengen. Ja, Maar dus, dat deden de boeren ook. dat is Mijn natuurlijk, voorfamilie, ja, die deed dat ook. stuk, En die hadden dan het geluk dat ze verknocht waren aan de grond. ja. Die hoefden niet naar al die verre reizen te maken. Ik vind het wel bijzonder dat je zegt dat je ook niet bang bent voor de dood. Nee. Ik zei straks, je moet je leven achterwaarts gaan begrijpen, maar je moet natuurlijk toch ook voorwaarts leven en ook vooruit kijken. En blijkbaar kijk je niet met angst naar de toekomst. Nee, dat heb ik nooit gedaan. Nee. Ze noemen mij wel eens Jan zonder vrees. maar waarom zou ik bang zijn? Ja, En dan kom ik echt op een punt. De media, en dat meen ik echt, die maken de mensen bang. ja, En vroeger ook, de pastoor, die maakten ze bang. ja, En je kon dat afkopen via een aflaat. Daar hebben ze Sint-Pieter van gebouwd. ja, Allerlei andere kerken en zo. Maar je moet je niet gek laten maken door de instituten en niet door de media. nee, nee, Want ik vraag me wel eens af, waarom staat Hein Stufkes niet op de voorpagina van de krant? ja. Nou, maar dat meen ik. Maar Ja, dat is geen nieuws, hè? nee, dat klopt. Ja, Want ik heb een keer een training gehad in Hilversum. En dan Zeeland, waar alle presentatoren bij zaten. Zeeland, Jan. Als de ouderling en de dominee ruzie hebben, dan moet je een programma over maken. Ik zeg, doei! ja. Ja, slecht nieuws is nieuws, hè. En, Dat geeft kijkcijfers, dat geeft Ja. luistercijfers. ja. Daar heb ik helemaal geen boodschap Ja, van. joh. klopt. Ja. Hey, en als je nou zo vooruit kijkt, heb je dan ook nog iets aan waar we mee begonnen zijn? Dat iets rond dat geloof van vroeger? Heb je daar nog iets aan? Of hoe denk je over? Is er iets na de dood? Heb je daar enig idee over? Nee, ik weet het niet. Maar ik denk niet dat er iemand zegt van, nou, daar heb je zoveel medestanders, daar gaat dan maar in dat hokje zitten. En, nee hoor. Ik denk gewoon dat het gedachtegoed, wat je van je voorouders gekregen hebt, wat je tijdens je leven meegekregen hebt, dat je dat probeert door te geven. Ja. Dat kan zijn door van alles. Maar dit heb ik dus de afgelopen... Onder andere door je familie natuurlijk, hè? Nee, dit is niet Dat mijn is niet je familie. familie, Dit ja. is de... En dat is wel heel mijn vader, Ja, die was dus boer, hè. ja, En die zei dan in de paasvakantie, Jan, ga eens mee heiningen zetten. Ja, heiningen, dat zijn afrasteringen ja, voor de paarden. En dan was daar kleigrond en er zat turf onder. ja. En dan zegt hij, houd die paal eens vast. Dus ik hield die paal vast. En die sloeg. En ineens zakte die paal zo'n stuk. Weet je wat hij zei?
Nou, Ik kom in Nieuw-Zeeland uit. Want dat je op school geleerd. ja. En op een gegeven moment kregen wij de gelegenheid om naar Nieuw-Zeeland te gaan. Dus hier ben ik met mijn vrouw naartoe gevlogen. Ja. En dit zijn de Nieuw-Zeelandgangers. En die Nieuw-Zeelandgangers die noemen zich de glimwormen. En daar heb ik nog bijna iedere week contact mee. Ja. Bijzonder, Ja, hè? dat is een grap. We komen even op een zijspoor, maar dat geeft niet. Want je bent natuurlijk ook een wereldreiziger, hè? Ja, Ik heb hier toevallig zag ik een lijstje, ik zal het eens even voorlezen, van reizen die jij gemaakt hebt, ongeveer vanaf 2000. Hè? Zweden, Sicilië, Thailand, Griekenland, Indonesië, Andalusië, Wenen, Mexico, Cuba, Istanbul, Nieuw-Zeeland, Peru, Brazilië, Estland, Letland, Litouwen, Japan, Parijs. Je hebt wel veel lucht vervuild, hè? Dus Ja. terzijde. nee, mijn Maar je hebt ook footprint. veel gezien. Ja, je Nee, footprint maar dat besef heb ik ook steeds meer. ja. Maar op dat moment, als je geld hebt en je hebt tijd, en Ja. dan ben ik net zo'n consumer als de rest. Hè? Maar wat heeft al dat reizen nou met je gedaan? Heel veel. Ja, Want daar kwam ik bijvoorbeeld in Mexico en dan ging ik op zoek naar de Indianen. ja, En daar was er die gids, hè, die had dus de Indianen, die dus, hè, hoe heet het ook weer, de Majaren of zo. je had daar van alles. Ja. Ja, Oké, doet er even niet toe. ja. Hoe dat die bijvoorbeeld met sterven omgingen. Weet je wat die zei? Nou, Nou, een opa of een vader die lag op sterven en die werd opgepakt door zijn oudste zoon. En die werd boven tegen een boom gezegd. En dat was het. ja. Maar die cultuurvolkeren, wij hebben nou zoveel medische, en dankzij hoor, want Ja. dankzij de medische We zorg. mogen niet meer sterven eigenlijk, hè? We mogen niet meer sterven. We moeten waarom zo lang niet? mogelijk in leven gehouden worden. Ja. De enige zekerheid dat je hebt, als je geboren wordt, ga je dood en tussendoor moet je de slingers ophangen. En als je niet achter de granies wil zitten, dan moet je. Hè? En dan je kwekerij beginnen. En alleen wie dood is buiten levensgevaar, hè? Ja, Ja. ja dat klopt. Ja, Maar jij denkt er ook zo over, of niet? ja zeker. Zeker, ja. Ja, ik heb ook eens een prachtig beeld, dat zal je aanspreken, van een Oosterse wijze. Die zei, het leven is een soort dansfeest, dat zal je aanspreken als danser. En hij zei, kijk, als het dansfeest afgelopen is en je hebt niet gedanst, dan is het heel moeilijk om dood te gaan. Maar als je gedanst hebt de hele avond, dan kan je met een tevreden gevoel, als het afgelopen is, het dansfeest, oké, ik heb gedanst en het was fijn en het is klaar. Ja. En jij hebt wel gedanst, denk ik, in je leven, hè? Als ik je zo hoor. Ja, heel mijn leven dan. Dat Nou. doe ik nog, hè? Ja. Als ik nou niet kan slapen en ik heb pijn in mijn rug, dan zet ik Go RTV op. Ja, Hey, wij zijn 111 als RTV Geldermond. Teneus is 114. En dan komen al die top 40 nummers ja. van zoveel jaar terug. En dan Ja. lig ik een beetje zo te doen en ik voel echt geen pijn. Maar je hebt niet alleen letterlijk gedanst, je hebt ook figuurlijk gedanst. Je hebt echt uitgedanst wat er in jou naar buiten wilde komen. Hè? Ja. Dat zijn zoveel aspecten die nu in dit gesprek langsgekomen zijn. Ja. Ja. Ja, vind ik wel heel mooi. Ja, Maar het zaadje is gelegd eigenlijk door onze voorouders, letterlijk en figuurlijk. ja, En dan moet je zelf een zaaibed creëren en Ja. op tijd water geven en Ja. op tijd, toch? ja. Er is nog iets, want je zegt ik ben niet bang, dat snap ik ook. Weet je, ik kan wel zeg maar filosofisch of om welke reden dan ook niet bang zijn voor de dood. Maar ik denk wel, ja, als ik voor het laatst de hand moet loslaten van mijn geliefde of van mijn vrouw of van mijn kinderen, hoe zal dat dan voelen? Dus het loslaten, zie je daar niet tegenop? Is dat niet? Nou, dat is het enige mogelijkheid, dat is praten. Ja, Want op een gegeven moment moeten we elkaar toch allemaal loslaten. ja, En ik heb al zoveel gezien dat de mensen tot het laatst een medemens bij zich houden. Dan denk ik, jongens toch, dat is aan Jan niet besteed. Ja. Ik vind dat gewoon, ja. dat past, dat is moeilijkheid. Maar ja, ik bedoel van, ik zit nou hier om die lampen lekker, Ja. maar zover is, ik weet het niet Dit is waar. een grote oefening waar we allemaal voor komen te staan. Ja, Hè? ja, Loslaten, echt loslaten. Ja. Iemand zei ooit, de dood is de therapeut van de ouder wordende mens, want hij leert je loslaten. Ja. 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 Kijk, hier ben ik nou, Hier hou je nog vast, hè?
Ja. Met je lieve Annelies. Ja, daar zijn we in Peru. Ja, En daar heb ik ook nog een keer de trail gelopen naar die berg. Dat is ook overblijfsel van de Indianen. ja. En daar heb ik geloof ik in 2016 gewandeld. En zo bijzonder. Kijk, dit dat is van de Inca's. Ja, ik zie het. Ja, En dat noemen ze de Machu Picchu. ja. Ja. Die heb ik dus. Die piramide. Ja, Ja, dus die in 1910 is die weer ontdekt. ja, En dit zijn dus allemaal jeugdigen en ik ben dan tweede van rechts. ja. Dus ik was een jaar of 67. Maar je kon er goed mee naar boven. Oh, man toch. Ja, En ja, dan liep je zo, dan zetten ze je uit met de trein. En dan ga je te voet verder, hè. ja. Maar daar heb ik bijna een doodservaring gehad, hoor. Oh, vertel. Nou, het is zo, dan een van die dames, die kreeg kramp. En de gids, die liep voor me en ik liep tweede, want ik loop altijd tweede achter een gids. En die stopte en ik botste tegen hem aan. Hij zegt, Jan, in het Engels. Hij zegt, kijk eens, 400 meter. En ik draaide me om en ik kwam met mijn rugzak tegen die rotswand. Hein, toen ben ik echt bang geweest. Toen dacht ik dat ik zo, en toen ben ik zo weggekropen dat het, ja, Ja, en als was gebeurd dan geweest. heb je even diep in de afgrond gekeken. Maar zo leuk, hè, Ja, dit. Dus dan de combinatie van, want Annelies die ging dan met de kabelbaan, met de ouderen. En dan kwamen bij elkaar allebei weer een verhaal, hè. ja, En dat moet je hebben. ja. Je moet niet met z'n tweeën naar een supermarkt gaan en dan gaan discussiëren of dat je de Je moet chips... verschillende dingen doen en dan heb je elkaar iets te vertellen. Zo is het. Dat is voor een storyteller is dat absoluut levensnoodzakelijk. Ja, Dat hij wat te vertellen heeft. ja, klopt. En ook wat te horen, omdat Ja. je zo geïnteresseerd bent ook in de ander. Ja. Ja. En deze was in Brazilië. Dat was de Aguzi watervallen. Zo, Dat is zo ja. impressief, zo indrukwekkend. Daar wordt zelfs Gert-Jan voor nu en dan stil. Jan, je hebt echt in alle opzichten gedanst in het leven. We gaan langzamerhand een einde aan dit gesprekje maken, maar ik ga je nog een cadeautje geven. Hoe vind je dat? Ik heb hem namelijk voor je meegebracht. Oh, even kijken. Een kaars die misschien wel wat licht kan brengen in de periode waar je nu voor staat. Ja, Je wil een hoop licht gebruiken, denk ik. Het is een kaars die is aangestoken aan de wereldvredesvlam in Katzand. oh ja. En ik stel voor dat je die een beetje gebruikt de komende tijd om het licht te blijven zien. Ja, Hoewel je dat ook al in jezelf hebt. ja. De Maar kan je eraan herinneren. Aan dat licht. World Peace Flame. Ja, Ja. ja, Ja, mooi hoor, dankjewel. ja. Vroeger kregen mensen een doopkaars als ze Ja, tegen het einde van ja, hun leven ja. liepen. Maar deze kaars is misschien ook heel bruikbaar voor dat doel. Nou, Ja. dankjewel. Nou, ben- voordat we het afsluiten, zou Ja. ik ook iets willen zeggen. Ja, ga je gang. Nou, het is zo, er zijn natuurlijk heel veel projecten die lopen. Ja, En een van de projecten is dat we met de KNHM, ja. dat is de Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij, Ja, en die hebben een kern met pit. ja, En kern met pit, Ossenisse heeft ook een keer gewonnen van Zeeland. En zo zijn er 12 provincies. En de voorwaarde is dat je alles samen doet. ja. En toen hebben ze mij gebeld, een keer, van de KNM, omdat ik daar ook als stadsomroeper optreed in Amersfoort. Ja. Jan, weet je nog een project? Ik zei, nou, ik wel hoor. Ik zeg, ik ben in april gebeld om een film te maken, Friet met mossels. Friet met mossels. En Ja. frieten zijn de Belgen en de mossels, dat zijn de Zeeuwen. En ik ben daar co-producer van geworden. En Jenna Kips, regisseuse, en Jean-Pierre Baselier, ook hier aanwezig in de studio, die heeft die film gemaakt. Ja. En we zijn uitgekozen voor Film by the Sea. En ik heb daar ook pastorie gespeeld in die film. Je speelt zelf een rol ook. Ja, natuurlijk. Ja. Storyteller. Hè? Maar toen heb ik dus dit als bijzondere dingen gehad. De mossel. De mossel, als iemand die dus wat betekent voor die film, heeft deze schelp gekregen. Ja. En eigenlijk
is dit het zaad voor als ik er niet meer ben, Ik snap het. dat verder gaat eigenlijk. Dat is een voorbeeld van een van de vele manieren waarop jij verder zal gaan, Ja. Jan. Ja. Maar ik hoop dat je nog even blijft eigenlijk. Ja. Ja, dat hoopt iedereen, maar ja, het is natuurlijk wel, We zullen het zien. Hè? we zullen het zien. Ja. Ja, Ontzettend bedankt voor dit gesprek. ja, Heel fijn om je te kennen en zo'n gesprek met je te mogen voeren. ja, Ja, en veel sterkte de komende tijd. Hè? ja, Voor jou, en voor je vrouw en je kinderen. Ja. Voor alle mensen die van jou. ja. Ja. Nou, dankjewel. En ik wil dan jou natuurlijk hartelijk bedanken. Ja. En we gaan elkaar bellen, we gaan elkaar... noem maar op. Jazeker, zeker. Ja. En ik wil natuurlijk Joël Dankerk hartstikke bedanken, want die heeft dat met bestuur in gang gestoken, met het Ledeltheater. Ja, En al die crew die je nou verzameld is, dat is toch gewoon geweldig. prachtig. Als je dat kunt doen, dan kun je toch... Dat komt alleen maar omdat jij bent wie je bent, Jan. Ja, Dat dit allemaal om jou heen gebeurt. ja, ik word er wel een beetje verlegen. Goed zo. Dankjewel. Box. Ja. Goed gedaan, Jan. En daar moet op gedronken worden. Hè?